Nou, we staan hier vlak voor de start van de reclamekaravaan van de Centrale As. Wat verwacht je ervan? Eerst even Bouke. Ja, wat verwacht je ervan? Eén grote kolonne die door Friesland loopt. En al je beledige zeggen erbij. Zo mag er vanuit gaan. Ja, ik had er gewoon uit, toch. Laat het maar lekker over heen komen. Dan kan ik wel één grote chaos worden. De voorbereidingen voor aanstaande sneeuw, want dit is eigenlijk gewoon een voorganger op aankomende sneeuw natuurlijk. Die verrennen al hier redelijk soepel. Ik ga vanavond overal op social media mensen al. Het beroest ook geweldig. En we hadden een geweldige procent. En Bouke? Ja, net minder, maar ja, ze vast een 4 beetje en hebben alles onder controle. Nou, en aparte dingen die lossen we straks wel te plaatsen op. Jim, als verkeersregelaars ga je wel een aardige verantwoordelijkheid, zou ik het wel zeggen. We hebben Jim verantwoordelijkheden uit. Wij moeten zwaaien dat de route die we rijden met de hele kolonne, de karavaan, dat die zo vol mogelijk, zo veilig mogelijk, hoe komt elke keer over een kruising heen. Dus wij zijn verdeeld door meerdere kruispunten, rotondes. En dan bezieken wij om het mooi geleidend te rollen. Ja, hoe lang, want er staat 3 uur in de planning, hoe lang denk je dat we onderwijs binnen? Nou, als we op tijd beginnen, dan zeggen we het misschien wel, maar ik denk dat het langer dan 3 uur wordt, dat ik het zo bestuur. Er is geen water meer, de zon schijnt boven. Lijkt ik weer waarom wat jullie hier kennen? Nou, gewoon, mijn bedbezitter wordt ook rijden. We zijn, nou ja, je moet er toch wel even heen van belangstelling. Ja, belangstelling. En dat hoorde ik in van dat je alles weer door de Centrale As? Nou, net alles. Nee. Net alles. Wel een brood, maar net alles. Nee.